De Waardeilanden, ja, dit weten de toeristen goed te vinden, maar de waardkust van het Frieske Versterloon, ja, daar is een kanon oor zitten. De gasten die bij mij aan tafel zitten, die willen der verhoring inbrengen en broeken ervoor de historische garnalenfabriek van Peersus Moddergot. Anke Bielsma, projectleider van de garnalenfabriek. Hoe zul je hem dat doen? Hoe zul je hem ervoor zorgen om dat gebied er onttrekkelijk te maken? Nou, in de eerste plaats wil ik zeggen, het is al heel aantrekkelijk. Ook gelukkig. Ja, dus dat is uw taak net. Uw taak is wel om mensen erheen te leren. Dus daar is een werkzaamheid voor uw Wijline. Ja, maar toch, dat zei van, het is al heel onttrekkelijk. We hadden er beelden van. Ja. Laten we er even naar zien, jongens. Ja. Want ja, eerlijk zijn, er gebeurt helemaal niks. Zo, hier. Dit zijn de beelden dus van de kust van Friesland. Het is prachtig. Het is prachtig, maar er gebeurt helemaal niet. Ja, maar dat is nou correct het geheim van dat gebied. En wij zitten natuurlijk net op massatoerisme te wachten wat er ropt en raast en helemaal geen eer gaat voor wat er al is. Het grutte niet, als het goed is, is dat een heel soort. Maar wat zul je hem dan daar al hier organiseren? Nou, in het garnalenfabriek zelf, het is een Lietse locatie. Dat maakt eigenlijk een beetje het centrum worden van waaruit wij activiteiten organiseren. Maar dat kan ik een lezing in de fabriek wezen. Het kan ik wezen dat we er een Lietse theatervoorstelling hebben, een concert. Dat hebben ik al dien, het oude hier. Maar het is ook een prachtig uitvalsplek om te beginnen met een lezing begeleid over de zilte teelt in de Terpentiet. En vervolgens een excursie te maken naar de Boetendikse landen en daar de proefjelden te bezien. Maar even die garnalenfabriek, ja. Hè? Want daar is wat mensen nou ook wel benieuwd. Hoe shot dat er nou eigenlijk krijgt uit, hè? De garnalenfabriek? Ja. Hebben we een filmpje van. Het garnalenfabriek werd in 1924 gebouwd door garnalenviskers. In het gebouw waren de garnalen droegen voordat die vervierd waren. In 1942 ging het fabriek dicht. Na de oorlog die het eerst tjenst als garage. In 2001 kon het redden worden van de sloop. Het gebouw is door opknapt en wordt nu gebruikt voor lietschalige congressen en andere activiteiten. Ja, Christian Kooistra, dat is van de organisatie Rijke Waddenzee. Ja. En laat ik het zo omschrijven, er zijn een heel soort verschillende belangenverenigingen eigenlijk rondom de Waardezee. En hier ben eigenlijk een soort van de liem tussen al die organisaties. Want hier mooi ik hield voor Jan. Dat lijkt me trouwens best wel lastig, want die ene stiert van natuur en de oor wil meer toerisme, om meer toeristen te halen. Hoe ben je dan aan het balanceren? Nou ja, er is ook niemand die sign het van dat het makkelijk wie. Dus het is wel een drege klus. En wat wij toch mooi het woord erfgoed, wat we willen. En je liet dan net die beelden zien. En dat wie, ja, zo is het gewoon. En het is een woord erfgoed geworden. Net omdat het vanwege die universele schoonheid. Als je bij de Grand Canyon bij Galieks binnen. Dan, elke die stiert die zei, oh. En het mooie van de Waddenzee is nou dat je er echt in moet. Je moet het er beleven. En daarom is het ook zo mooi. Maar Peersus nou met het garnalenfabriekje dat er van dit soort initiatieven binnen. Dat je oer de diek hinnen moet en dat je het waddengebied intrekken kan. En dat je dus met waterrennen of op een andere manier, met de boot bij Galieks, dat je het ontdekken kan. Je moet echt die schoonheid ontdekken. Maar hoe? Maar ik denk ook Grand Canyon. Maar een helikopter leven net. Geweldig. Oh nee, ja. Dat verstoort de rest. Dat verstoort de rest en dat ken ik net. Maar weer maar hechten en zo. Ja. Maar er binnen verschillende manieren. En het water en dan rent gewoon op de bodem van de zee. Hè? En dat witte een soort mensen realiseren dat net. Die denken, ja, ik ren oer blubber heen of zo. Nee, je rent op de bodem van de zee. En dat is echt, ik kies maar op een paar plakken in de broodkist dat wan. En het kennen hier Christian, gewoon in het nou? achtertuin. Maar hoe kan het nou dat de meesten, de toeristen, die weten wel de Waardeilanden te vinden? Maar deze kust dus eigenlijk net, van het Versterloon. Ja, nou, die Waardeilanden hebben zelf een fantastische traditie, echt mooi toerisme. Die mensen mooi, nou ja, dat is echt zo. En maar het strandtoerisme, mooi de Noordzee, de grote strand. En dat is echt de belangrijkste bron van inkomsten. Terwijl hier in het noorden van Friesland is net toerisme net de belangrijkste bron van inkomsten. Het is nog net zo institutionaliseerd. En we zijn volle meer met agrarische activiteiten bij Galieks bezig. En dat moet echt nog even van de groen komen. Dus daarom is het goed om ermee aan de slag te gaan. En nou ja, dat gebeurt nou.
Ja, want op hoeveel toeristen reken je hem eigenlijk? Ja, er wordt heel tijd praat over toeristen, maar wat wij daar doen, daar is toeristen een van de, zeg maar, een tweede pad is dat van wat wij eigenlijk daar binnendoor hebben willen. En dat gaat ook om mensen gewoon uit de streek. En de streek, dat kan ik heel breed zien, dat kan ik heel Friesland wezen. Het gaat ook over de geïnteresseerden, dus mensen niet echt op een specifiek onderwerp aankomen. En dan ben er ook toeristen. Want maar in totaal, hoeveel wat er wij willen eigenlijk een 10.000 mensen op ierbasis. Daar had het budget een 200 in de week ongeveer. En dan hebben we boeten het dorp gewoon een heel goed startpunt. Zodat de belasting in het dorp net zo groot is. En het is maar een stap naar de fiscushuisjes. Dus ik kan even daar even naar binnen om te zien wat die cultuurhistorische feiten nou weer. Maar met de mensen ook wel wat bieren kennen. Want dan komen ze. Hè? Ja, kanaal. Ja. Maar dan komen ze. Maar dan vragen ze haar denk ik ook van ja, en nou, wat kunnen we nou hier al je van? Ja, en daar ben wij dus ik voor. Dat wij dus in gearworking maar een heel soort partijen. Ze kennen van ja, maar je kan ik even een hege bijnt en je kan even bij Ike mooi een bak koffie halen. Je kan even naar het kweldercentrum. En dus dat wij zich heel rechtstreeks verwijzen kunnen naar de eerstvolgende activiteit. Ja, want het waardgebied is vanzelfs rood erfgoed. En dat is ook een beetje die status, is ook een beetje de X-factor eigenlijk, hè? Ja, en een heel soort mensen weten nog net waarom dat is. Dat maken we graag uitlessen. Vanwege onder andere de bijzondere status voor vogels die het wandelgebied heeft. En ik denk dat het een heel soort kansen biedt voor een hele soort ondernemers om ermee aan de slag te gaan. Omdat we verwachten dat ook internationaal mensen meer op zoek gaan naar wat is te beleven in een loon. En dan zie je ze volle meer op de rood erfgoedstatus als ziekterm. Ook omdat het internationale toerisme dat zal groeien en groeien en groeien. Hè. Voor 2040 is het volgens mij zo dat het 2 keer of 1,5 keer zo vol is als dat nou is. En die mensen die matten ergens in, die willen wat zien, die willen wat weten. En dan is bijgelijk zo'n rood erfgoed echt een keurmerk om te zeggen van hier moeten we wezen. Ja, maar het is net alleen nog daar bovenin bij Peers Moddergat, maar het is de hele kust hè, van Friesland. Van Grijs, maar ook Duitsland en Denemarken en maar ook van Noord-Holland. Voor de Waddenzee, we ondersteunen nou Peers Moddergat, maar we hebben nog een potje lissen voor ondernemers in het gebied. Dus ook hier in Friesland, dan gaat het om 50 tot 100.000 euro. En mooi lietse bedragen, dus 4.000 of 10.000 euro, kunnen we ondernemers ondersteunen. Dus dat is echt uw oproep onder mensen van nou, hey, een goed idee. Helikopter. Ja. Nee. De helikopter is waar die werelderfgoedstatus in zit, dan was dat dan was het gewoon een kist bij u om de deur kloppen. Okay. Ja. Anke, nog even, want je mikt dus ongeveer op 10.000 meesken, ik zou het net meer zeggen toeristen, maar meesken geïnteresseerden per jaar. Ja. Ja, is dat realistisch? Dat is de stip op de horizon. Zij het ik omschreven in het plan. Dat is wat we hinnen willen. Op dit stuit is dat nog net realistisch. Want de garnalenfabriek, zoals je in het filmpje zien kent, haast, nou, daar kan een man is 40 in. Dan zit het groot vol. Dus dat kist op de vingers natellen, dan is 10.000 een heel soort. Het gaat ook om mensen die het al in dat gebied binnen. Dus het is net uit 10.000 nieuwe bezoekers. Maar wij willen wel het liefst die 10.000 helden. En daar ben misschien nog wel een aantal zaken van nodig. Ja. Allereerste activiteit, wanneer is die? Die is op 11 februari. Dan hebben we weer een bootcamp. Midjes om 11:12. Mensen kunnen ons vinden op Facebook. Zeg nog een keer? Garnalenfabriek. De garnalenfabriek.nl. Ja, en daar zijn wij heel actief. En dan 8 februari dan krijgen we NRC-journalist Bas Blokker. Die komt een lezing houden en een kennisquiz over de vaderlandse geschiedenis. Zo gezond. Er is genoeg te beleven. En die 10.000, dat red je makkelijk op. Ja, die doet mooi. En ik dacht misschien ook wel mooi. In elk geval Anke en Christian Tiegen. Mijn sportquiz. Tiegen, dank van je verhaal.